Welkom studenten van HAVO 5, VWO 6, bij dit examen uit 2023, tijdvak 1. Geef aan, pregunta 14, op basis van de bron, welke twee democratische principes in de bron genoemd worden. Twee democratische principes. Zonder bron nog twee andere democratische principes. Questo papiamento usa fuente 2 indica a base di fuente qua dos principio democratico devono mencionar dinge fuente. Pues a base di fuente, dos principio democratico. Sin fuente, zonder bron, dos otro principio democratico. Pero sin fuente, zonder bron. De bron hier, lees hem goed door. Eleccionando di Aruba aborretresi di Lanti y lo tuvo lugar di 25 di junio próximo. Censo annuncia di lista di partiti non politico, een lijst van politieke partijen die bij hen geregistreerd zijn. Annuncia een lista di partiti non politico, registra cerca nan. Ten 20 di nan, er zijn er 20 van, pas sobre logro inscribir prome coeficiente limité. Pueblo Promé. Ja, dus Pueblo Promé is een derde nieuwe partij die zich voor de einddatum heeft weten aan te melden. Lees die tekst goed door. En als je dat gedaan hebt, dan zie je met bron, ja, a base di fuente qua dos principio democratico avori mencionar. 1. Het regelmatig houden van verkiezingen. En 2. Het kunnen oprichten van nieuwe politieke partijen. Esse aqui está a contestar para a pergunta. A base de fuente, qua dos principio democrático, dat worden mencionar ding e fuente. Dus welke twee democratische principes in de bron worden genoemd. Het regelmatig houden van verkiezingen en het kunnen oprichten van nieuwe politieke partijen. Y dos, politieke tegenstanders kunnen zich vrij uitspreken in de media, in de krant, op tv, op de radio, en politieke leiders zijn niet bezig om de grondwet te veranderen om langer aan de macht te kunnen blijven. Esse aqui está a contestar a base de fuente, a base sin fuente, mijo, dos otro principio democrático. Sin fuente. Dus politieke tegenstanders kunnen zich vrij uitspreken in de media en politieke leiders zijn niet bezig om de grondwet te veranderen. Ayo, y te kirato.